Zo'n 204 kilometer op een wetterfiets bij de Alvesterdendel. Die uitdaging gaan 4 jongens van platform Schermloos aan. Met één duidelijk doel: jongeren voort van het telefoonscherm heljen en inspireren. Gewoon een broodje honden maken op een boot. Dat is wel heel vet. Let in de joen bereiken de jongens het keerpunt van de Alvesterdentocht. Dokkum. De tocht daarheen, hè? Die weer pittig. We hadden gisteren een geweldige dag. Ik vond vandaag zelf pittig, maar hoe hebben jullie het ervaren? Ja, het was behoorlijk pittig. Jij vond het best. Ja, met name omdat we hebben over de hele tocht hebben we heel veel mensen ontmoet. En dan gaan we altijd door dorpjes en steden heen. En dit was gewoon een heel stil stuk. Dus dat was vrij pittig. De helft van de noorden. De helft van de noorden. En dat was het ook. Ja, zo zou je het wel een beetje omschrijven? Koud, mist. Het was wel. Ik vond het de minst leuke dag van allemaal. Maar ja, je moet soms ook even doorzetten. Met het echte winterse waar maakten de jongens deze week bijzondere momenten mee. Van ijzige moaskoften ont lange dagen op het wetter. De Alvesterdentocht liet hem net samen doen. We hebben natuurlijk een live locatie ook op onze Instagram. En dat mensen gewoon 1,5 uur staan te wachten totdat we voorbij komen fietsen. Kleine kindjes die voorbij komen zwaaien met opa en oma. Paak en beppe volgens mij in het Fries. Dat is, nou ja, die aanmoedigingen, dat is natuurlijk gewoon echt fantastisch. Om de jongens het laatste stukje wat moed te gaan, komt Chris Groeneveld, een ondernemer uit Dokkum, harren in een meerte met de boord. En warme koek en sopie. Nou, ik zag deze jongens voorbij komen op social media. En ik heb natuurlijk een watersportbedrijf aan de Elfstedenroute. En ik denk van ja, daar moet ik wat mee doen. Dat kan niet anders. We moeten nog even proosten. Hey, tjog, hè? Tjog. Ik vind het heel dapper. Ik zou het zelf niet doen. Nee, het lijkt me heel koud en heel guur. Zeker in de winter. Maar ja, als je een avontuur wil, dan moet je het opzoeken, denk ik. En of de jongens van Schermloos dit avontuur aan oren onrieden zoenen? Ja, aanraden zeker, maar misschien niet op een waterfiets. Ik heb gehoord dat het heel leuk is op een boot met de fiets lopend desnoods. Waterfiets in de winter, ja, ik zou hem maar 2 keer nadenken.